Casa du Montagne of zo. Ik weet niet of ik het nou goed uitspreek. In Nieuwbergen had misschien meer voor de hand gelegen. Kijk. Oeh. Bovenbrand liggen in ieder geval. Waarom heet dit huis Casa du Lac? Terwijl er nergens een lak te bekennen is. Oeh. Goeiedag. Die ken ik. Oh, Van tv. ik ken u niet. Nee. Storen wij u bij een toiletbezoek of zo? Nee, ik was net aan het bad. Oké. Ja. Oh, dus u wilde in bad gaan? Nee, ik ben al in bad geweest. Ik ben er net uit. Oké, maar dan geef ik u een hand. Die is waarschijnlijk schoon. Ja, heel schoon. Waarom heet uw huis Casa du Lac? Nou, dat is een aparte verhaal. Echt waar? Is al in de krant geweest een paar keer. Casa is huis. Ja. En Van der Meer in het Frans is du Lac. Dus Casa du Lac. Maar dat komt omdat ik een neef van mij, Ja? die heeft in Baarlo, heeft die Château du Lac. En die maakt zijn eigen wijn. Oké. Die heeft een druiven en dat soort dingen, wijngaard. Dus Zodoende u heet dachten Van wij der Meer. met de achternaam. Ja. Casa du Lac, want ik dacht al, hier is geen lak te bekennen. Nee, dat dacht de huisarts ook. Die zei, kijk om me heen, maar ik zie geen meer. Toen zei ik Van der Meer, oh ja. Casa is in Spaans. Ja, ja. Dat is de vrouw. Oh, storen wij ergens bij? Nee, Nee? hoor. Nee? Ze was het bed aan het maken. Oké, oké. Hey, en waar liggen uw roots, meneer Van der Meer? Oorspronkelijk, ja, uit Friesland. Ja? Mijn vader is geboren in Den Haag. Ik ben geboren in Amsterdam. Aha. En mijn vrouw die komt uit Chili. En ik ben grootgebracht in Zuid-Afrika. Weer terug naar Nederland. Toen naar Venezuela. Toen naar Chili. En toen terug naar Siebengewald. Hè, dat is het dorpje verderop. Dat is aan de grens. En zodoende zijn we hier. Is dat een grote stap van Chili naar Siebengewald? Nee, viel wel mee. Ja? Ja. Viel er reuze mee. Want uw vrouw is dus Chileense. Chileense. Zij moest wel heel erg wennen. Kan ik me iets bij voorstellen? Ja. En je komt in een heel klein dorpje. Ja? Dus iedereen kent elkaar. En zodoende zijn we eigenlijk import. En, ja. En in Bergen wonen heel veel mensen die van buitenaf komen. Want het is Nieuwbergen. Ja. En dit is een politiebureau. En een Dit was een postkantoor. En een, waar de Gent was van de Koninklijke Marechaussee. Vandaar dus dat het beeld van het Rijk er nog op zit. Ah, oké. Ja, en we wonen al hier vanaf 1994. Oh, Ja, dat is al even. dat is even. En staat al zo lang ook Casa du Lac op de Ja, gevel? ja, ja. Dat is toch wel grappig. Ik Heb heb ik het wel zelf eens gemaakt, gezien, die maar... letters? Oh, zo handig bent u wel? Ja, ja, ik ben heel technisch. Ja? Alles over staal en ijzer, driedimensionaal meten. Tekenen, technisch tekenen. Bent u ontwerper? Oorspronkelijk uit Zuid-Afrika heb ik een architectenopleiding op een technische school gedaan. En zodoende, mijn vader die is ingenieur. Aha. En die deed staalfabrieken op gang, zoals hoogovens. Die deed hij opstarten. Vandaar dus dat we overal in het buitenland zijn geweest. Oké. Maar u bent, als ik me dat goed herinner van zojuist, opgegroeid in Zuid-Afrika? Ja, 20 jaar lang. Dat hoor ik dus. Ja, Want ik Afrikaans. dacht van, wat hoor ik dit Afrikaans? Ja, ik zeg dat sommige je en het en de, dat soort uitspraken doe ik dan andersom. Ja, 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 ja. En in Afrikaans is wel heel grappig om te horen. Maar ja, ik was op een Engelse school. Oké. Vandaar. Nou, een Afrikaan heeft mij ooit geleerd, hij is niet meer onder ons helaas, veel, wat biltong is. Ja, ja, gedroogde vlees. Ja! Ja, ja. En hoe is biltong ontstaan? Oh, dat kunt u me dan weer leren, want Uit dat ben ik Nederland. vergeten. Echt waar? Ja, dat deden ze vlees zouten, Ja, pekelen? Ja? pekelen. En dan deden ze dat op de VOC-schepen.
Want ze kregen buikschurft. En als ze biltong aten, Een scheurbuik. scheurbuik. Ja, ja, en dan ja. kregen ze niet aan boord meer. Omdat ze dat zoute vlees aten. En dan kregen we vitamine B12 natuurlijk binnen. Ja. Phil doet me een beetje aan u denken, want u heeft een hele outgoing, vrolijke, vriendelijke uitstraling en dat had hij ook. Ja. Oké. Is dat een beetje wel uw... u bent een gemoedelijk... Ja, ik maak snel contact en makkelijk contact. Dus ja, geen probleem. Want u kent het programma, want u zei de man van... Ja. Oké. Kijk wel eens. U bent hier wel eens bij de Hoed geweest. Ja, nou, ik heb nog... Ja. Dat hebben we allemaal gezien. Dan weet u nog hoe hard we toen gelachen hebben. Ja. Over alle bijnamen van mensen, ook uit Siebegewald en zo, waar u dus ook... Ja. Daar woonde de Jager. Dat Ja. was meneer Jacobs. Ja. En die was onze tuinman. Die Ah, had de tuin aangelegd. En zodoende leer je dan... En hij kreeg de bijnaam Jager. Vanwege dat hij die ging jagen. ja, Ja. de jeger. De stroper. En er waren een paar... Ja, wie deed dat niet die- vroeger, hè? Ja, Vroeger. dat mag allemaal. U had het net over VOC-schepen, dus over scheepvaart. En nu word ik ervoor betaald om mijn ogen goed te kost te geven. Zeker ook als ik met mensen in gesprek ben. En ik keek zojuist even over uw schouder. En daar zie ik Ja, dat is Chili. San Antonio. Is dat waar uw vrouw vandaan komt? Dat is u waar mijn gewoond vrouw heeft? dan... Als je Santiago de Chili, Ja. dat is in het midden. Ja? Als je dan rechtstreeks naar de kust gaat, dan kom je uit in San Antonio. San Antonio. Dat is ongeveer 130 kilometer vanaf de hoofdstad. Was u daar voor uw werk? Nee, ik ontmoette mijn vrouw in Venezuela. Ah, En toen zijn we getrouwd in Chili. Mijn dochtertje is daar geboren. En Oh. toen zijn we teruggekomen naar Nederland. Nou, ik heb 2 dochters. De andere is in Boxmeer geboren. oké. Omdat we in Siebegewald toen waren. En waar wonen de dochters nu? In Nijmegen. Allebei. En Lent, ja. Oh, die zijn gaan studeren zeker en daar blijven Nee, hangen? hier kregen ze geen woning. Dus ja, dan gaat de import eruit. Die gaan Ja. ergens anders zoeken waar ze wel terecht En kunnen. volgens mij hebben ze in Lent daar niet een enorme wijk erbij gebouwd, heel modern. Ja, het nieuwe wijk, daar woont ze ook. Ah, Ja, oké, ja. oké. Ik ben ooit in Venezuela geweest. Ik vond het een fantastisch land. Caracas of... Ja, daar zijn we maar heel kort geweest. Naar En toen de kregen, we Amazonegebied? toen kregen we het advies om niet de stad in te gaan in verband met Link. Link. Je leeft per dag, hè? Ja, precies. En, nee, maar ik vond dat land had alles. We zijn op een eiland daar in de buurt geweest, Isla Margarita. Oh ja, ben ik ook geweest. En we gingen op een adventuretocht op het vasteland. En we kwamen in de bergen bij koffieplantages. Ja. En we sliepen in Flintstone-huisjes van keien gemaakt. En we zijn inderdaad ook het oerwoud in geweest. En vissen op piranha's. Ja, op de Orinoco-rivier. Ja, dus ik vond dat land had echt alles. Prachtige stranden, jungle. Het is het mooiste land, een van de mooiste landen ter wereld. Ja, Echt waar, qua natuur, maar qua mensen en qua corruptie, alles is daar corrupt. Dus je moet corrupt zijn om mee te doen. Oh. Anders mag je daar niet blijven. Werkvergunning, rijbewijs. Ik had een officiële rijbewijs gehaald. Ik kwam terug naar Nederland. En toen zeiden ze tegen mij, nee, dat is toch nog vals. Dus ja, dus je had er niks dan aan. gingen ze dat wel na controleren. Ja, ik had er niks meer aan. Dus ik moest hier weer op rijles. Terwijl ik al lang auto kan rijden hoor, vanaf mijn 11e. En u bent dus echt wel op veel plekken geweest. Ja. heel Is dat een beetje verdwenen? Of gaat u nog graag op Nou, reis? ik ben nu met pensioen, Mhm. net in oktober. En zodoende ben ik nou aan het genieten van de omgeving hier. Hè? Alles wat rustiger aandoen en niks hoeft meer. En, ja. Zo heb ik een aantal collega's die hier ook nog wonen. Want vroeger werkte ik in Venlo, bij OC van de Grinten. Ah, De Canon-fabriek. ja. Ik was net op dat punt weggegaan toen het OC Canon werd. Oké.
Dus u heeft de Japanse overname niet meer meegemaakt? Klein beetje. Klein beetje? Ja, een paar, 9 maanden of zo. Oké. Ja. Dus u bent eigenlijk uw eigen woonplaats een beetje aan het herontdekken nu? De omgeving. Nou, ik weet heel veel van de omgeving, dat wel. Ik verdiep me op internet en dat soort dingetjes. Ja. Ja, houden we wel in de gaten. Maar wat grappig dat u dat helemaal in het begin zei, dat u van Siebegewald naar Nieuwbergen bent gegaan, omdat Nieuwbergen ook een beetje, het is wat meer een smeltkroes van allerlei culturen en mensen van... Siebengewald had het nadeel, geen openbaar vervoer. Je moet een auto hebben. De grote winkels waren hier. Ja. En zodoende zijn we maar gaan verhuizen. Ja. En toen kwamen we op de George Breitnerstraat, achter de Hoed. Hè? Die straat daarachter, daar kwamen wij dan terecht. Ja.